Welkom bij de Spellenzone, leuk dat jullie weer kijken en dit keer met jullie een blik werpen op Math Masters, uitgegeven door Dutch Games. Dit is een spel voor 2 tot 4 spelers waar je een half uurtje mee bezig bent. En dit is een combinatie tussen hoofdrekenen en een race, waarbij je probeert als eerste over de finish te komen. Het doel is om als eerste over de finish te geraken, want die speler wordt de winnaar. Je kunt tot de 100 of 210 gaan, het bord is dubbelzijdig. En natuurlijk probeer je met de speciale kaartjes elkaar ook nog een beetje een hak te zetten of jezelf een kleine bonus te geven. Dus laten we snel maar eens een blik werpen op wat er allemaal in de box zit. Het spel is van de hand van Bart Willem en wij krijgen de spelregels in heel veel verschillende talen, waaronder ook gewoon het Nederlands, de voorbereiding, de speciale kaarten en wat voorbeelden. Het is niet al te complex. We krijgen het speelbord met daarop natuurlijk het parcours waarover we gaan racen. Dubbelzijdig, je hebt de zijde waarbij je als eerste bij de 100 moet komen. Of als je meer uitdaging wilt, dan kun je op deze zijde tot de 210 gaan. Verder hebben wij de kaartjes waarmee we spelen. Wederom voor de groene zijde, de 100 zijde en de 210 zijde. Een 12-zijdige dobbelsteen. En we hebben de figuurtjes waarmee we over het speelbord gaan rennen. Dat is wat we krijgen. Laten we snel maar eens een spelletje gaan opzetten. En zo ziet het spel er aan het begin uit, in mijn voorbeeld opgezet voor 2 spelers. En ik begin met het basisspel. Beide spelers kiezen een poppetje, die zet je op de startpositie. We leggen de dobbelsteen binnen handbereik. We pakken de juiste kleur kaarten. Die schudden we en die leggen we gesloten neer. En dan zijn we klaar om te gaan spelen. Het doel is om als eerste op de 100 te komen. De regels geven officieel aan dat je exact op de 100 moet komen. Mijn ervaring is dat je gewoon de eerste moet zijn die over de finish komt. Dus 100 of meer en je bent er. Dan krijg ik weer die trauma's van mijn ganzenbordverleden. Maar officieel moet je exact op de 100 uitkomen. Maar zo is het hem op. Laten we maar eens wat gaan racen. Wij spelen keurig een startspeler aan, de jongste speler volgens de spelregels. En als je aan de beurt bent, draai je de bovenste kaart open. En afhankelijk van wat voor kaart het is, ga je ofwel een som doen. Ik krijg gelijk een bonuskaart, maar voor het voorbeeld wil ik even gewoon een som hebben. Staat daar een som op waar je mee gaat beginnen. Nou, we beginnen effectief allemaal op positie 1. Dus op de kaart staat een som en degene die aan de beurt is, gaat deze som hardop uitrekenen. En daar gaan de andere spelers in hun hoofd meerekenen om te kunnen controleren of de uitkomst correct is. Maar in dit geval, we staan op vakje nummer 1. Dus dat betekent dat dit gele vlak, dat vertegenwoordigt het vakje waar je op staat, is een 1 plus een 3. Dus dan hebben we 4 min 4. Blijft niet zo heel veel over. En daar gooien we dan nog de dobbelsteen bij. Die staat niet op elke kaart, maar in dit geval gooien we hem. Wij gooien een 6. Dus dat betekent dat onze som 1 plus 3 is 4. Min 4 is 0 plus 6. 6 is. En dat getal vertegenwoordigt het vakje waar wij naartoe gaan. Dus ik verplaats mijn figuurtje naar vakje nummer 6. En dat is mijn beurt. En dan is de volgende speler. Die draait een kaart open. Ook die heeft de dobbelsteen erop staan. Dus die gooit de dobbelsteen. Die gooit een 10 plus een 7 maakt 17. Min 4 maakt 13. Plus het vakje waar die op staat is een 1. Dan zitten we op 14. Dus die vliegt in één keer naar vakje nummer 14. En dan is de volgende weer. En zo ben je omste beurt aan de beurt. Nou, jullie zien al een aantal groene vakjes staan. Mocht je exact eindigen met jouw poppetje op een groen vakje, kom je nog een keer aan de beurt. Dan zijn er nog 3 soorten bijzondere kaarten. Nou, jullie zagen er al eentje, de bonuskaart. Als je een bonuskaart pakt, dan is je beurt gelijk voorbij. De bonuskaart hou je vast. En die mag je op een andere beurt gebruiken om jouw waarde plus of min te geven. En zodat je misschien precies op een groen vakje kan komen. Nog een keer naar binnen kan gaan. Of als je inderdaad met de officiële regels speelt om precies op die 100 uit te komen. De tweede kaart is de teleportatiekaart. Er staat gewoon een getal op. Als je deze kaart pakt, teleporteer je onmiddellijk naar dit getal. Dus als ik die tevoorschijn krijg, plop, ga ik naar 51. Ik zet mezelf op vakje 51 en dat is dan mijn beurt. En de laatste kaart is nog een extra beurtkaart. Als je die pakt, hou je die in je hand. En op een later moment, als je die speelt, heb je gewoon een extra beurt. Dus eigenlijk verplaats je je beurt naar een andere beurt.
Maar zo racen we er duchtig op los. We maken sommen. Degene die aan de beurt is, die doet het hardop. Die gooit in dit geval weer de dobbelsteen. 3 plus 11 maakt 14 min 8 maakt 6 plus het vakje waar ze staat. 6 plus 14 maakt 20. Dus beweeg je naar vakje nummer 20. En dan is de volgende weer. Heb je het fout? Je mag maar 1 keer een antwoord geven. Dan verplaats je niet. En dat is dus waarom de andere spelers in stilte meerekenen. Zodat je elkaar een beetje kan controleren. Het kan soms ook gebeuren dat je een waarde krijgt die lager is dan het vakje. Ja, dan ga je gewoon achteruit. Mocht je zo ver achteruit gaan dat je onder de 1 komt. Dan blijf je staan waar je bent. En datzelfde geldt als je exact voor de 100 gaat en je hebt een waarde die hoger is dan 100. Ook dan blijf je gewoon staan waar je op dat moment staat. Maar op die manier racen we er duchtig op los. En proberen we als eerste over de finish te komen. En de andere zijde van het bord werkt op dezelfde manier. Alleen gaan we dan niet tot 100, maar gaan we tot 210. En gebruiken we de blauwe kaarten die gewoon wat pittigere sommen doen. 10 keer 8 gedeeld door 4. Dan komen de volgordes waarin je vermenigvuldigen en delen doet. En plus en minnen natuurlijk ook weer naar voren. En die hebben gewoon wat grotere sommen waar je mee aan de gang gaat. Maar het principe is hetzelfde. Je draait een kaart open. Je gaat de som uitvoeren. 8 keer 2 is 16. Daar halen we een 9 van af. Houden we 7 over. We staan weer op vakje 1 plus 1. Dus dan ga ik naar vakje 8. En daar begin ik dan. En zo rennen we over het bord heen. In dit geval in cirkels. Mooi weergegeven. Misschien een beetje druk. Maar uiteindelijk is het doel om in het midden van deze cirkel te komen. En hier heb je natuurlijk hele mooie grote centrale cirkels. Wat natuurlijk extra cool is om in te staan. Maar voor het spel technisch niks bijzonders doet. Maar degene die als eerste op de finish komt. Of als je de huisregel speelt dat er overheen ook prima is. Over de finish heen schiet. Wordt de winnaar van Math Masters. En zo wordt het spel gespeeld. Masters zit hem in het race element. Het basismechanisme is super eenvoudig. Je draait een kaart open. Daarmee ga je een som maken over het algemeen. En die bepaalt de nieuwe positie waar je staat. Er zijn een paar bijzondere kaarten zoals de bonus en de teleportatiekaart. En de extra beurt. Maar het gaat voornamelijk over de sommen maken. En doordat je steeds op hogere posities komt. En je zult merken dat bijna elke kaart wel gebruik maakt van jouw huidige positie. In de totale som die op de kaart staat, ga je steeds harder naar voren. Je zult echt af en toe wel eens een keertje een stapje terug doen, maar het gaat bijna altijd vooruit. En dat is een positief gevoel, een leuk element waarbij spelers denken, oh, elke keer ga ik weer een stukje vooruit en heb ik een som die mij een flinke spurt voorwaarts gaat geven. Door de bonuskaarten kun je dat nog een beetje manipuleren, zodat je op een groen vakje komt voor een extra beurt, wat natuurlijk super lekker is. Maar wat verbazingwekkend leuk is om te zien, want in principe zijn we natuurlijk gewoon aan het hoofd rekenen. En dat doen we hardop als je actief bent en de rest in het hoofd om te kunnen controleren. Maar de kinderen waarmee ik dit gespeeld heb, die vinden het super leuk. En die willen terugkeren naar het spel om het nog een keer te doen. Nog een keer een race. Dus hoofdrekenen wordt leuk, omdat elke som die je oplost, die je goed oplost, maakt dat je vooruit gaat. Het doet me een beetje denken aan escape rooms, waarbij elke keer als je een aanwijzing vindt en die uiteindelijk in de puzzel weet te plaatsen, is dat een succesmomentje. En al die succesmomentjes maken uiteindelijk een potentiële overwinning. En de race kan ik sneller gaan dan mijn vriendjes, vriendinnetjes, papa, mama, opa, oma, wie dan ook. Die maken dat iedereen gebrand is op die sommen goed oplossen, want dan kan ik als eerste over de finish. En als je het helemaal leuk wil maken als ouders, maak je natuurlijk af en toe een cruciaal foutje, wat de euforie soms nog meer aanwakkert bij de kinderen met wie je het speelt. Maar het feit dat ze gedreven zijn om sommen te maken, om uiteindelijk over de finish te gaan, is iets wat ik heel knap vind verwerkt in Math Masters. Daarnaast is het basisprincipe natuurlijk heel simpel. Draai een kaart open, doe wat erop staat. Ik heb nog wat vraagtekens bij het nut van de extra beurtkaart. Want je pakt een extra beurtkaart, maar die beurt ben je effectief kwijt. Dus
ja, ik kan hem op een ander moment 2 keer achter elkaar spelen. Hij zit alleen in de groene variant. Ik zie hem niet helemaal, maar misschien dat dat uiteindelijk nog licht aangepast gaat worden. Maar in deze variant vind ik dat een wat bijzondere kaart. Vormgeving, prima gedaan. Duidelijke kaartjes. De sommen staan er goed op. Je moet een beetje nadenken over, zeker als de vermenigvuldigen en delen inkomt, in welke volgorde. Maar als ik weet het niet helemaal zeker, maar mijn beleving staat het bij de blauwe kaarten eigenlijk standaard in de goede volgorde. Maar dat durf ik niet 100% zeker zijn, want ik heb ze niet allemaal bekeken. Maar ik meende me dat te herinneren. Dus die flow hebben ze eigenlijk stiekem al een klein beetje getackeld. En dat alles bij elkaar maakt Math Masters wat mij betreft gewoon tot een erg goed spel in deze educatieve categorie. Want het is natuurlijk in de basis een educatief spel waarbij je mensen leert hoofdrekenen hardop. Want je mag niet je telefoon of je rekenmachine gebruiken. En doordat je dat met elkaar doet in een spelelement en kleine succesjes geeft en elke keer dat je het goed hebt en zo met elkaar aan het racen bent, merk ik dat het spelmechanisme sterker is dan, oh, we moeten rekenen. Nee, het spelelement is racen. En als ik het goed doe, ga ik misschien heel hard vooruit en win ik van de andere spelers. En dat maakt dat mensen graag de som op willen lossen en ook terug willen keren naar het spel om nog een keer te racen. Dat is iets wat ik heel knap vind. Het is natuurlijk niet 100%, maar mijn ervaringen zijn dat dit als positief, zeer positief wordt ervaren. En dat is ook de reden waarom ik Math Masters van harte kan aanraden. Als je op zoek bent naar zo'n soort spel, als je je kinderen wil leren hoofdrekenen, is dit een hele mooie manier. En het is ook nog eens een keer leuk omdat je lekker aan het racen bent. En zelf word je ook even geconfronteerd met het feit of je wel goed kan hoofdrekenen. En dat alles bij elkaar maakt dat ik Math Masters een 8 heb gegeven. Nachts Spellenzolder.